ja, schandalig. Toch? Nou ja, de regering heeft geld nodig, dus we zullen er al mee moeten doen. Belachelijk. Ja, echt belachelijk. Hallo. We staan hier vandaag voor Voorne Putten Spreekt op het tankstation in Spijkenisse. Per 1 juli aanstaande zullen de accijns op de brandstoffen weer verhoogd worden, bijna weer terug naar het oude tarief. Dit zal voor benzine 14 eurocent per liter worden. Wij zijn benieuwd, wat vinden de voorbijgangers hiervan? We hebben een paar auto's rijden, dat vind ik wel niet netjes, dat je maar blijft betalen, toch? Het gaat alleen maar hoog, hij gaat nooit naar beneden. En ze hadden de smoes door de oorlog in Oekraïne, dat alles duur was. Dus de olieprijs is ook duurder geworden. En nu? Ja, dat vind ik niet leuk. Maar ik rijd niet veel kilometers. Dus voor mij valt dat nog wel mee. Ik rijd 5.000-6.000 kilometer op jaarbasis. Dus ja, dan heb je daar niet zo'n last van natuurlijk. Als mensen die veel meer rijden. Maar ja, ik vind het niet leuk. Ik vind dat de benzine al duur genoeg is. Nou, dat vind ik asociaal. Gewoon. En want waarom moet dat omhoog? Ik bedoel, er is zat, dus... Maar ja, dat zal wel voor de regering wezen, voor de centjes. Belachelijk. Ja, echt belachelijk. Ik vind het ook niet nodig, want het slaat helemaal nergens op. Dus, ja, wat doen we eraan? Niks. Niet meer op Rutte stemmen. Ik hoor het, daarom ben ik nou al wezen tanken voor mijn brommetjes. Want dat is wel niet normaal meer. Dus, ik zit hier niet meer zitten. Ik ben blij dat ik mijn leeftijd heb. Ik zou geen 50 meer willen wezen. Wat ik allemaal hier meemaak nou. Dus. We hebben natuurlijk wel meer een accijnsverhoging gehad van meneer Kok natuurlijk. Die zou eraf gaan. Dat is volgens mij ook nooit gebeurd. En nou ja, de regering heeft geld nodig, dus we zullen er al mee moeten doen. Ik heb er zelf niet zoveel last van. Ja, het was eigenlijk een, wat zou ik zeggen, al een korting die ik kreeg. Maar ja, moet je nu weer inleveren. Dus ik heb me even volgetankt. Veel rijd ik niet, dus het is voor mij niet zo erg. Natuurlijk, een jaar geleden was het helemaal duur overal, de benzine en de diesel. Dat viel me nog mee hoor, hoe de mensen daarop reageerden, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dat hebben ze toch geaccepteerd blijkbaar. En verder is me dat ook niet helemaal duidelijk. Ik heb er geen studie van gemaakt. Ik vind het niet leuk. Moeten we alleen maar meer betalen en ze zouden toch beloven dat het eigenlijk allemaal wel goedkoper werd. Maar dat is het niet geworden. Dus ik ben er niet tevreden mee. Ja, schandalig. Toch? Dus het gaat er allemaal weer omhoog en we moeten maar betalen. We moeten maar betalen. Ja, nee, ik vind het echt niet leuk. Het gaat allemaal weer omhoog. Ze beloven dingen en uiteindelijk komen ze niet waar.